Diede. Diede. Ja, jij gaat zitten. Diede. Ga maar zitten. Hier. Met je billen, hè? Ja. Ja, Diede. Diede. met je billen zitten. Diede. Ga zitten dan. Nee, dat gaat zo. Nee. Hij is met je billen zitten hier. Diede. Ja, zitten. Diede. Zitten. Diede. Nee, ja, zitten. Diede. Ja? Diede. Diede. Billen, billen, billen. Dit zijn je billen. Dit zijn je billen. Billen, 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 billen. Wacht even. Diede. Ja, zitten. Diede. Ja, zitten. Diede. Ja. Diede. Ja. Diede. Oh, mooi. In de stoel zitten. Diede. Ja, echt waar. Wat mooi. Goed, hè? Ah, wacht, Mintje er ook bij. Ga nog even door. Ton. Oh, jammer.